Het woord van 2014 is Dagobert Duck Tax. Het won van onder andere de woorden fotobom en jihadgezin. De betekenis? Belasting voor de superrijken. Kijken of Zwolle al op de hoogte is. Dagobert Duck Tax, waar denk jij dan aan? Aan Donald Duck. Ja, ik heb echt geen idee. Dagobert Duck Tax, waar denk je dan aan? Aan een eend. Ik heb geen idee. Nou, van aan de Donald Duck. Extra belasting voor rijke mensen? Of, het woord van 2014. Is dat het woord van 2014? Ja, hij heeft het helemaal goed. Wat denk je dat het betekent? Iets met tax. En met Dagobert Duck. Duck? Ja, ik heb geen idee. Dagobert Duck tax. Het is volgens mij belasting op de rijken. Wil je me helpen? Ja, ik weet het niet. Sorry. Ja, ik las vroeger de Donald Duck, dus ik weet alles van Dagobert Duck. Wat vind je dan van Dagobert Duck tax? Dagobert Duck tax. Ik vind het wel grappig gevonden, het woord. Echt, Ja, wel goed passen. Op zich. Ik vind het wel leuk bedacht. Ja. Dagobert Duck is rijk en rijke mensen tax. Ja, vind ik wel beter. Ik vind het niks nieuws. Dagobert Duck is al heel oud, dus ik vind het niet bijzonder. En, dat er tax achter staat, dat maakt ook niks meer uit verder. Is tax, hè? Je kan ook zeggen Freddy Heineken tax of zo. Ik bedoel, dat maakt niet uit. Dus dat vind ik niet zo'n... Dit heb je niet zelf verzonnen. Nee, ik heb het niet zelf verzonnen, nee. En als je zelf nou een woord zou mogen bedenken voor het woord van 2014? Porneem. En dat is? Een paar nemen. Bier drinken. Darkness! Ooh.